Fuck dit game, ja, daarom. Goedemorgen.
Goedemorgen gemeente, hartelijk welkom in deze dienst. Ook zij die via de livestream met ons verbonden zijn. De bloemen uit de kerk die gaan als bemoediging en groet van de gemeente naar Maaike Broersma-Tuiniga in Alverstaat. Timmy Faber-Kooistra uit Kimswerd is afgelopen week gevallen. Ze verblijft nu tijdelijk in Bloemkamp. Adresstrookjes die liggen achter in de kerk. Goedemorgen gemeente. Hartelijk welkom in deze dienst. Hij begint met de achtervolgers. De bloemen uit de kerk die gaan als bemoediging en groet van... Nou. Volgende week zondag is de regiozondag in Workum. En 22 mei, dat stond verkeerd in de drieklank, is de dienst in Kimswerd. In verband met dodenherdenking en bevrijdingsdag zingen we na de zegen het Wilhelmus. Vandaag is Ernst Walstra de organist, lector is Annemarie Meijer en onze voorganger is dominee Vrouwtje de Hoop uit Sjö. De collecte, de diaconiecollecte, dat is de eerste, die is bestemd voor noodhulp in Nigeria. En de tweede collecte is bestemd voor de kerk. Ons intochtslied is Psalm 100, de versen 1 en 2. We zingen dit indien mogelijk staande en dan wensen wij u een gezegende dienst. Laat ons een ogenblik stil worden. Onze hulp is in de naam van de Heer. Hij maakte de hemel en de aarde. Hij is trouw. Hij laat nooit los waar hij aan begonnen is. Genade zij u en vrede van God onze Vader en van Jezus Christus, onze Heer. Amen. Goedemorgen gemeente. Jo heb mijn naam al jet. Ik ben dominee Vrouwtje de Hoop uit Sjom. En ik ben je nog nooit west. Want dat vreeg je meestal zich altijd, is hier alles west? Nee, ik ben wel langs fiets toen ik flink hier een beetje rondfietst om te zien wat hier al gewoon net is in de omjouwing. Ik ben namelijk ongeveer een jaar, iets meer dan een jaar in Sjom de dominee. En het voor het eerst hier in Aram. Ik hoop dat we een mooie dienst hebben. Maar meneer, ik ga wat meenemen en dat hier ik verstoppen, dus dat kan ik nou met de veskin helpen. Want het thema van deze dienst is leef met volle teugen. In de kerken jouwen wij de tiert aan net met cijfers, maar met kleuren. Ik hoop dat iedereen het zien kent. En zat je zeggen,
dit is de 40 dagen tiert, dan is het kleed paars, maar peerske wordt het wit, hier op de tafel en dan de weken daarna, dan is het nog steeds wit. En dat is omdat dat geheim van Pasen, die vreugde die daar te vesking springt, zo groot is, dat we een heleboel weken nodig hebben om het te begrijpen. Te begrijpen hoe wij leven kunnen met volle teugen. En dat is dus Joetsa op de 4e zondag van Pasen. Mag ik hem weer in fut zetten? En dat kunnen we dan doen. We beginnen op Psalm 100 vers 3 en 4 zong. En daarna bidden wij ons gebed om ontferming. Ja, want wij zijn hier bij elkaar gekomen om het leven te vieren, om vol vreugde te denken aan wat God ons geeft en aan de grote daden die Hij deed. Maar tegelijkertijd weten wij ook als we om ons heen kijken, vaak ook in ons eigen leven, dat er in deze wereld veel pijn en verdriet is. En daarom willen we nu God bidden om ontferming. Laat ons bidden. Wij roepen tot u, God, vanwege bedreigde levens door alle vormen van geweld, door onrechtvaardige verdeling van goederen die de aarde ons schenkt. We roepen tot u vanwege het lijden van mensen, veroorzaakt door fanatisme, religieus of anders, waarin gerechtvaardigd wordt dat de een over de ander kan heersen. Andersgelovigen uit worden gesloten. Fanatisme dat strijdt voor het eigen gelijk. Wij roepen tot u, God, vanwege de pijn en het verdriet in de levens van zoveel. Waar gesprekken vastliepen, waar bitterheid overheerst, waar liefde in haat veranderde. Wij roepen tot u. Heer, ontferm u. Christus, ontferm u. Heer, ontferm u. Amen. En de woorden van dit gebed die kwamen van Kerk in Actie. Verdriet, ja, dat is er. En lijden
ook daaraan lijkt geen eind te komen. En dood, ja, ook na Pasen sterven wij nog steeds. Maar we hebben hoop door de opstanding van onze Heer. En zo kunnen wij door alles heen een lied zingen tot zijn lof en eer. En dat gaan we doen met gezang 305. Alle eer en alle glorie. Prachtig, dankjewel. Ik jaren secret dat het orgel gerestaureerd is en dat er komende maanden een groot feest is. Of een openingsfeest, moet ik misschien zeggen. Prachtig. Let u bidden. Grote God, u hebt ons geroepen om een levende kerk, een levende gemeenschap te zijn. We horen uw stem in de stilte, in de geluiden van de natuur, in het roepen van mensen, in de stemmen van kinderen, in de verhalen en teksten die wij lezen in onze kerkdienst. Maar soms dan weten we het niet zeker of het wel uw stem was die we hoorden. En daarom vragen wij u, wees bij ons met uw geest, ook vanmorgen. Leer ons te luisteren. Geef ons wijsheid om te onderscheiden waar het op aankomt. En help ons om uw weg te gaan, te komen als u roept. Geef ons wat wij nodig hebben om te kunnen leven met volle teugen. Dat vragen wij u. In Jezus' naam. Amen. In de brief die ik kreeg stond, als er kinderen zijn, graag aandacht voor de kinderen, maar ik geloof niet dat die er zijn. Toch even een vraagje. Wie heeft er allemaal ontbijt gehad vanochtend, voordat hij hierheen kwam?
Ja, ik ook. Wij allemaal, denk ik. En was er genoeg? Hebt u genoeg gegeten? Ook allemaal, ja. Ja. En hebt u er, terwijl u er het at, ook over nagedacht hoe dat eten nou eigenlijk op tafel komt? Ik niet, namelijk. Jawel, ja, no. Ik weet niet dat de meesten thuis het ik herkennen, maar deze meneer zei het ik wel. En wat hij jou dacht? Jo, waar dachten jou toen hoor? Ken je dat nog wat? Dat het hutwerkje is. Ja, nog meer mensen die gedachten daarbij hier van hem hoor. Want die denken, nee, dat doe ik nooit. Ik eet het gewoon samen op. En wat zei ze het, hè? Het stiert bij u vaak samen kleer. Of we moeten even naar de winkel, daar moeten we dan wel om denken. Maar verder hebben wij er net heel veel werk van. En toch, voordat de ballen, als je ballen eten hebt, maar voordat de ballen op tafel stiert, is er een lange wei die je gaan moet. De boer moet het lang kleermaatje, er moet bemesten worden, de Heer God moet zinnen en rein, Jan op het tiert, die post, het moet groeien, dat kostiert, dan moet het oosten worden. Ik zal een mooie Friese woord verwijzen, maar dat weet ik nog 17 net. Dan moet het geoogst worden en daarna dan moet de bakker er nog ballen van maken. Nou, dan ben we al een heel eind verder voordat dat klaar is. En daarom is het in de Bijbel, ik zei, dat als je ballen op tafel hebt, dat dat een genadegave is. Een gave van een genade van God. Het is een vreugdevol geschenk. En als je tafel vol is, dan is dat een teken van de zegen van God. Psalm 144 zei het zo. Allen zien hoopvol naar u uit, o God, want u geeft brood op de juiste tijd. Samen gaan we 2 liedse verhaaltjes lezen. Oer eten, ik hoe balen, uit het Oude Testament. Maar eerst gaan we zongen van Psalm 146 vers 1 en 4. Zing mijn ziel voor God, uw Heere. Ja, opzitten. Ja, we lezen vanmorgen een stuk uit 2 Koningen 4, vers 38 tot 44. Dat zijn 2 korte verhaaltjes. Ik denk dat ze niet erg bekend zijn,
Ze gaan over de profeet Elisa. Hij is de opvolger van Elia en hij woont samen met een aantal andere profeten in het noorden van het huidige Israël. Heel lang geleden, in de 9e eeuw voor Christus. En profeten zijn belangrijk omdat ze mensen wijzen op wat God wil. Ze preken, ze doen wonderen, ze genezen mensen, maar nooit zomaar. Het is altijd opdat de mens zich bekeert en gelooft. Hoor dan nu het woord van de Heer uit 2 Koningen 4, de versen 38 tot 44. Het bittere gerecht. Elisa ging terug naar Gilgal. Er heerste in die tijd weer hongersnood in het land. Toen hij een keer met de leden van de profetengemeenschap bijeen zat, droeg hij zijn knecht op een grote kookpot. Een grote kookpot op het vuur te zetten en een warm gerecht voor hen te bereiden. Een van de profeten ging buiten eetbare planten zoeken. Hij vond een wilde kruidplant en plukte daarvan zoveel vruchten als hij in zijn kleed kon meedragen. Toen hij terugkwam, sneed hij de vruchten in stukjes en deed ze door het gerecht in de pot. Ze wisten namelijk niet wat het was. Het gerecht werd rondgediend en zodra zij het van proefden, schreeuwden ze uit: Godsman, de dood zit in de pot. En ze konden geen hap door hun keel krijgen. Toen zei Elisa: breng me wat meel. Hij strooide wat meel in de pot en zei: schep iedereen opnieuw op, nu kunnen ze het van eten. En inderdaad, de bittere smaak was volkomen verdwenen. Een maal voor 100 profeten. Op een keer kwam iemand uit Baal, Salisa, Elisa opzoeken. Hij bracht 20 gerstenbroden voor de godsman mee, gebakken van meel uit de nieuwe oogst en een zakje vers graan. Elisa droeg zijn bediende op dit als maal aan de profeten voor te zetten. Toen de bediende protesteerde dat het beslist niet genoeg was voor 100 personen, zei Elisa nogmaals: zette het de profeten voor, ze zullen er een maaltijd aan hebben. Want dit zegt de Heer, ze zullen ervan eten en nog overhouden. Toen zette zijn bediende het de profeten voor en ze aten ervan en hielden nog over zoals de Heer had gezegd. We zongen ook gezang 313, het vers 3 en 4.
nu luisteren naar de preek. En naar aanleiding van de preek luisteren we na afloop een lied. Het is een lied van Kinga Baan en Erik Smelt. En het heet Leef met volle teugen. En daar wordt een video, laten we daarvan zien. En ik heb begrepen dat u gewoon bent om daarna een stilte te hebben. Dus daarna houden we een stilte. En dan zingen we als geloofsbelijdenis een lied op de melodie van wat de toekomst brengen mogen. Maar dat wijst zich vanzelf met onze techniek. We gaan eerst over naar de preek. Gemeente van onze Heer Jezus Christus. Het is er de dood in de pot. Ik denk dat misschien iemand die uitdrukking wel kent. Ja, u wel. Nou, mooi. De dood in de pot betekent volgens de Vandalen dat alle leven, handel en opgewektheid is verdwenen. En de uitdrukking wordt vaak gebruikt om aan te geven dat het ergens een saaie boel is. Waar geen uitweg meer is of waar, niks te beleven valt. Ik hoor die uitdrukking niet zoveel meer. Maar misschien komt dat ook wel omdat het verhaal dat daarbij hoort, dat we dat ook amper meer kennen. Want wat dacht u net toen u de schriftlezing hoorde? Kende u dit verhaal over Elia en de pot? Ja, ik zie daar 2 mensen knikken, anderen ook nog. Ja, toch denk ik, ook al kennen we het, dat we toch wel even moeten denken van het lijkt wel of het een sprookje is. Wat moet je hier nu mee? En u bent niet de enige, want toen ik het commentaar raadpleegde, en ik bleek ook maar 1 commentaar op 2 Koningen te hebben, toen noemde de schrijver het verhaal niet meer dan een anekdote. En de vraag is natuurlijk of dat waar is. Zouden wij iets missen als dit stuk niet in de Bijbel zou staan? Of heeft het zin om het te blijven lezen, om het goed te blijven lezen en zo toch samen op een boodschap te stuiten, ook voor vandaag? De manier waarop ik vanmorgen probeer antwoord te krijgen op die vraag is door te kijken naar woorden die we ook op andere plaatsen in de Bijbel tegenkomen. En als je dat doet, dan is het aan het begin meteen raak. Want het verhaal begint op deze manier. Elisa ging terug naar Gilgal. En Gilgal, dat is een plaats van grote betekenis. Het is namelijk de plaats waar het volk van Israël het beloofde land binnentrok. Na Gilgal begint voor de mensen die in Egypte slaaf geweest waren een ander leven. Een leven in vrijheid. In het boek Josua lezen we dat in Gilgal alle volwassen Israëlieten besneden worden. En dat is het teken van het verbond met God. Vanaf nu staat God bovenaan en vooraan in alles. De naam Gilgal betekent wegrollen en afwentelen. En dat is ook wat God zegt op die dag. Op die dag dat het volk het land binnengaat. Vandaag wentel ik de schande van Egypte van jullie af. Vandaag Gilgal ik de schande van Egypte van jullie. Gilgal is dus een plaats van paasvreugde. Een nieuw leven. Een leven in vrijheid met God. Een leven dat nu met volle teugen geleefd kan worden. En ik vraag me af of het daarom ook staat dat Elisa teruggaat naar Gilgal. Het zou best kunnen, want het leven voor Elisa en zijn tijdgenoten is niet bepaald een feest. Er is hongersnood. Geen melk, geen honing, maar de hond in de pot. Geen eten, geen overvloed. En daarmee ook meteen de vraag naar God. Want hoe kan het nou zijn dat er hongersnood is in het beloofde land? Was de belofte niet dat hier geen slavernij meer zou zijn? Dat hier niemand gebrek of honger meer heeft? Dat was zo in Egypte. Maar hongersnood in het beloofde land, dat is erg moeilijk. Want
dat doet een mens twijfelen aan God. En daarmee zitten we denk ik meteen in de betekenis die dit verhaal voor ons kan hebben vandaag. Want ja, wij leven na Pasen, dat liet ik u zien zo net op de klok. Onze kleden zijn wit, het licht straalt, paaskaas brandt. Dat is wat we vieren, waar we voor gaan. Maar als we om ons heen kijken, dan is onze werkelijkheid die van Elisa. Dan is er hongersnood in het land. Dood alom, een pandemie, een oorlog, stijgende prijzen. Genoeg om ons aan het twijfelen te brengen, om ons af te vragen, waar bent u, God? Waar is die kracht en die macht waarmee u Jezus opwekte uit de doden? Waar is die wereld waarin er geen verdriet meer is, geen kwaad en geen pijn? En ik denk dat we dat allemaal ook weer opnieuw gevoeld hebben de afgelopen week, die vertwijfeling, bij de 4 mei-herdenkingen. Of gisteren, bij de moorden die gepleegd zijn in Alblasserdam. Waarom, o God, waarom? Er is nog een woord in het verhaal van Elisa in Gilgal dat opvalt. En dat is het woord pot. Maar liefst 5 keer komt dat woordje voor in dat eerste stuk. En dat is een aanwijzing dat het belangrijk is, want anders zou je het niet herhalen. En als we dan terugdenken aan de tocht van het volk door de woestijn, dan weten we het weer, want die potten, die horen bij Egypte. De potten, de vleespotten van Egypte. De klacht van het volk in de woestijn, het verlangen om terug te keren naar Egypte, naar het oude leven. Omdat er in de woestijn geen vlees is. En daar wel. In Egypte was er dan wel onderdrukking, maar je had in elk geval een volle maag. Elisa laat een pot aanrukken, zo lazen we. Een grote pot. En als je terugdenkt naar wat er in de woestijn gebeurde, dan hou je je hart vast, want dan denk je, gaan we terug naar Egypte? Of wordt het toch een nieuw begin? En in het begin lijkt het inderdaad goed te gaan. Elisa draagt zijn knecht op om soep te gaan koken en de jongen doet braaf wat hem is opgedragen. Hij gaat het veld in om groenten te plukken voor de soep. En hij vindt coloquinten. Ik weet het, in de Bijbelvertaling staat vruchten, in het origineel staat coloquinten. En wat dat dan zijn? Geen idee. Maar hij gooit ze in de soep en ze blijken de soep te bederven. Ik denk dat de nieuwe vertaling daarom ook zegt vruchten, want het vermoeden is wel dat coloquinten een soort pompoenen zijn, maar niemand weet het zeker. Wat wel zeker is dat je ze niet kunt eten. Het is bitter en iedereen schreeuwt, Godsman, de dood zit in de pot. In het verhaal staat dat de knecht de coloquinten snijdt en ze in de pot met soep doet. En hij doet dat omdat ze niet wisten wat het was, volgens onze vertaling. Omdat zij niet kenden, staat er letterlijk. En sommige commentatoren vragen zich af of dat niet dubbelzinnig zou kunnen zijn. Omdat zij niet kenden. Ze kenden die vruchten, die coloquinten niet. Maar zou het ook niet kunnen betekenen dat ze de Heer niet kenden? Dat die hele actie van groente zoeken, het antwoord op de opdracht van de profeet, de strijd tegen de honger in het land, een project is geworden van henzelf. Van hun eigen ideeën, van hun eigen goede doel. En natuurlijk is het goed bedoeld, natuurlijk kunnen we het begrijpen, maar toch, de actie hangt van hen af. Als zij het niet doen, dan doet niemand het. En dat is de dood in de pot. En weer is dat iets voor ons om bij stil te staan, want als er iets de dood in de pot is, dan is dat het wel. Dat we God en zijn werk zien als ons project. Dat we het gevoel hebben dat zijn gemeente van ons afhangt. Dat wij de honger uit de wereld moeten helpen, het klimaat moeten redden. Dat het allemaal van ons en onze keuzes afhangt.
Dat is het levensgevoel van onze tijd. We werken hard, we zoeken naar oplossingen, we bedenken nieuwe methoden en nieuwe regels in de maatschappij, maar ook in de kerk. We veranderen en we veranderen, we zijn koortsachtig bezig om mensen terug te krijgen in de kerk, om het geloof aantrekkelijker te maken. We stoppen van alles in de soep die het leven heet, om er dan vervolgens achter te komen dat als de soep klaar is, het de dood in de pot is. Dat er geen leven in zit. Dat Gilgal van de poort naar de vrijheid, van heilzaam samenleven met God en met elkaar, verworden is tot Gilgal, de poort naar een nieuw Egypte. Een nieuwe slavernij. Begrijp me goed. Veranderingen komen. We kunnen ze niet tegenhouden. En ik ben er ook niet tegen, ook niet in mijn eigen gemeente. Want ook daar zijn we bezig, vooral nu na corona, om te kijken hoe nu verder. Maar we zouden ons niet moeten laten leiden door wat willen de mensen, waar houden ze het meeste van of hoe krijgen we de meeste soep. Maar met de vraag, wat geeft leven? Wat stilt onze honger echt in de tijd van hongersnood? Waarom komen wij eigenlijk bij elkaar? Naar wie of wat hongeren wij? Hoe leven wij dit leven met volle teugen en vinden we niet de dood in de pot? En daarmee kom ik bij het derde woord in ons verhaal. Het meel. Neem meel en gooi het in de pot. Dat zegt Elisa als de paniek uitbreekt. Meel dat nodig is om brood te maken, zo hoorden we net. En brood, dat weten we allemaal, dat is een eerste levensbehoefte. We hebben brood nodig om te kunnen leven. Het is ook een van de beelden die Jezus gebruikt voor zichzelf. Ik ben het brood dat leven geeft, zo zegt hij in het Johannesevangelie. Het ware brood uit de hemel dat mijn Vader geeft. Wie bij mij komt, zal nooit meer honger hebben. Niet wat wij zelf vinden, de colloquinten op het veld, maar het brood des levens. Dat stilt de honger en dat brengt leven. Niet onze acties, niet onze oplossingen, maar het brood uit de hemel. Dat maakt dat wat wij doen zin heeft. Alleen door hem heeft het zin om een pot op het vuur te zetten terwijl er hongersnood is. Alleen door hem heeft het zin om je ding te doen. Om, ook al weet je dat morgen de wereld vergaat, toch nog een boom te planten. En dat zei Maarten Luther. Door hem heeft het zin om te blijven bidden. Om te blijven hopen. Om een paaslied te zingen bij een begrafenis. Alleen door het geloof in hem is er medicijn tegen de dood in de pot. Tegen dat er toch niets aan te doen is en dat het toch allemaal niet helpt. Dat kleine, dat weinige meel, dat wint het van de overvloed aan colloquinten. Het kleine beetje gist dat het hele deeg doorzuurt en het brood doet rijzen. Misschien denkt u nu wel, nou dominee, dat is allemaal wel heel interessant, maar het gaat toch wel een beetje ver om dat allemaal in dit verhaal te lezen. Moeten we echt zo diep graven? Is niet de wens de vader van deze uitleg? Zie ik al deze verbanden niet omdat ik zo graag wil dat ook dit verhaal betekenis heeft? Dat zal best meespelen. Maar het is ook opvallend dat we na de dood in de pot horen van die broodmaaltijd voor 100 profeten. Een maaltijd die mogelijk is omdat die man uit Baal Salisha een tas met 20 broden aan Elisa geeft. 1 tas, dat houdt niet over. Maar Elisa zegt, geef het aan het volk, opdat zij eten. En hij gaf het hun en zij aten. En zij hielden over naar het woord des Heren. En natuurlijk denken we nu niet terug, maar vooruit. We denken aan hoe de Heer Jezus een nog veel grotere schare te eten gaf. Van 5 broden en 2 vissen. En dan dat einde van die mini-verhaaltjes.
In de slotzinnen van beide klinkt het woordje woord. Er zat geen kwaad woord meer in, staat er letterlijk. Onze vertaling zegt de bittere smaak was helemaal verdwenen. Maar dus letterlijk staat er zat geen kwaad woord meer in en zij aten en hielden nog over. Zoals de Heer gezegd had. Naar zijn woord. Dat is wat het woord doet. Wat ook deze verhaaltjes uit de Bijbel doen. Ze brengen ons terug naar de Heer. Naar de weg die ten leven leidt. Het woord benoemt de hongersnood. En verzwijgt ook onze grote acties niet. Maar ze wijst er vooral op dat het echte leven, het brood van het leven uit de hemel komt. Dat de soep pas eetbaar wordt als er meel in zit. Dat het brood waar wij van leven het brood des levens is. Alleen als we dat weten, heeft het zin om door te gaan. Met bidden, met zingen, met leven. Zin om door te gaan, om elke week bij elkaar te komen. Alleen zo hebben wij een boodschap aan de wereld. Alleen zo heeft het zin om 6 weken lang Pasen te blijven vieren. Wij doen het omdat de graankorrel in de aarde viel. Hij stierf, maar hij droeg vrucht. Schep nu maar op, zegt Elisa. Nu kan iedereen ervan eten. Er moet gegeten worden, geleefd met volle teugen. De maaltijd gaat door. De dood en de onmacht moet wijken voor het leven. Het leven dat vandaag hier begint. Niet omdat we rijk zijn, niet omdat we welvarend zijn, niet omdat we goede bedoelingen hebben, maar omdat God zelf ons brood geeft om te leven. Omdat Hij zelf ons brood wordt, zodat wij leven hebben. En zo kom ik bij dat lied waar we nu zo meteen naar gaan luisteren. Het is een lied van Kinga Baan en Albert Smelt. Misschien kent u hen van de groep Sela of van hun optreden in Nederland Zingt. Dan weet u misschien ook dat Kinga er niet meer is. Dat zij in 2019 stierf aan de gevolgen van borstkanker. Ze was 37 jaar oud, echtgenote en moeder van 3 kinderen. Gedurende haar ziekte was Kinga daar altijd heel open over. En tot het laatst toe zong ze over haar vertrouwen op God. En het lied dat wij zo meteen gaan horen, dat kwam uit, dat is opgenomen 3 weken voor haar dood. Op Stille Zaterdag. Ze schreef het samen en ze zingt het ook samen met haar goede vriend Albert Smelt. Draagt de titel, ik zei het al, Leef met volle teugen. En het spoort ons aan om elke morgen te glimlachen. Woorden die extra binnenkomen als je beseft dat Kinga op het moment dat ze dit zingt zo ziek is dat ze nog maar 3 weken te leven heeft. En ze zingt dan ook over God, die bijna nooit te vinden is als je moet hebben, maar die soms toch, juist als er niets meer lijkt te redden, zichtbaar wordt. Soep van Collequinten. Bitter als gal. Maar door het brood des levens kan ze gegeten worden. En ze geeft ons kracht om te leven met volle teugen. Dat is het paaswonder. Amen. Op de drempel van het leven staar ik naar de horizon. Ik voel me plomp verloren en verlegen, dat ik sterk ben en gezond. Want jij bent ziek en ik begrijp het niet. Ik zou willen dat je hier blijven kon. Ben niet bang, alleen soms even, maar dan zing ik mij er dwars doorheen. Ik voel me broos en moe gestreden,
verlangend naar de overkant. Alleen, ik hou me vast aan alles wat zo mooi is. En ik deel ze, de kostbare momenten. Leef met volle teugen. Durf te leven met de dag. Glimlach elke morgen. Er is iets moois dat op je wacht. We hebben het ervaren, dat het leven niet om ons draait. Dat wij alleen maar kunnen varen Op de wind die waait waarheen er waait. En elke dag een nieuwe kans. om elkaar vast te houden. Leef met volle teugen. Durf te leven met de dag. Glimlach elke morgen. Er is iets moois dat op je wacht. En God, die bijna nooit te vinden is als je moet hebben. Maar die soms toch, juist als er niks meer lijkt te redden. Zichtbaar wordt als hier op aarde, tranen vallen van verdriet. Omdat er iets van waarde schuilt in als wij hier op aarde het niet meer weten. Niets anders kunnen dan maar vinden in het lied. Leef met volle teugen. Leef met volle teugen. Glimlach elke morgen. Glimlach elke morgen. Nooit gedacht dat het zo tot een eind zou komen. Maar ik ga met jou dwars door de winter, naar de lente en naar de zomer. Want jij en ik, wij blijven samen en blijven zingen tot het eind. Laat jou niet los. Leef met volle teugen. Durf te leven met de dag. Glimlach elke morgen. Er is iets moois dat op je wacht. Geniet van je dagen, verlies je in de tijd. Je wordt steeds gedragen tot in alle eeuwigheid. Geniet van je dagen, verlies je in de tijd. Je wordt steeds gedragen tot in alle eeuwigheid. Dus door de winter, naar de lente en naar de zomer. Want jij en ik, wij blijven samen. En blijven zingen tot het eind. Want jij bent nooit alleen.
Laat ons God danken en onze voorbeden doen. Barmhartige God, Hemelse Vader, dank u wel voor uw woord. Dank u wel dat u ons steeds weer de weg wijst, ons inspireert, stil doet staan en aan het denken zet. Dank u wel voor Jezus, Hij die zichzelf het brood van het leven noemt. Wij danken u dat Hij zich heeft overgegeven, zich heeft laten breken. En wij danken u dat u zo de dood laat wijken voor het leven. Dat wij daarom een boodschap hebben aan de wereld. Help ons dan om dat nooit te vergeten. Om ons leven te leven met volle teugen. We bidden u voor de wereld waarin we leven. Er zijn zoveel mensen met honger en dorst. Zegen hen die zich voor deze mensen inzetten. En laat ook ons hart zich nooit verharden voor al dat leed. Dat wij gul durven delen in de overtuiging dat 20 broden genoeg zal zijn voor iedereen. Ook vanmorgen denken we weer aan het werelddeel waarin wij wonen. U weet van de oorlog die woedt in Oekraïne en wij bidden u om vrede. Wees met al die mensen die hebben moeten vluchten. Wees met al die mensen die daar te midden van de bombardementen hun leven proberen te leven. We vragen u om wijsheid voor onze leiders. Moed om deze crisis het hoofd te bieden. En we danken u voor onze vrijheid. En we vragen u dat we die mogen blijven bewaren in het besef hoe kostbaar zij is. Wees zo ook met uw kerk wereldwijd. Dat wij in alles wat we doen betrouwbare getuigen mogen zijn van wie u bent. En van het leven dat u wilt geven. Wees met hen die vervolgd worden om uw naams wil. Dat wij hen in ons gebed blijven gedenken. En we denken op deze moederdag ook aan alle moeders en hun kinderen. We zijn dankbaar voor alle liefde en zorg die de meeste moeders geven. Maar we weten ook dat er moeders zijn die om wat voor reden dan ook die zorg en liefde niet kunnen geven. En we denken ook aan allen die zo graag moeder hadden willen zijn, maar het niet of nog niet zijn geworden. We danken u voor de vele liefdevolle relaties die er zijn tussen ouders, moeders en kinderen. Maar we denken ook aan hen die met elkaar in onmin leven. Zo bidden wij vanochtend om hoop, troost en gezondheid. Wees met allen onder ons die ziek zijn, of bezorgd of angst hebben. Laat de wetenschap dat u met hen bent, hen en degenen die om hen heen staan, sterken en steun geven. Help ons om naar elkaar om te zien zoals u naar ons omziet. Vader in de hemel, wij danken u dat u ons hoort. Ook als wij nu in stilte die dingen bij u brengen die geen ander mens voor ons kan zeggen. Zo bidden wij, in de naam van Jezus, die ons leerde bidden. Onze Vader, die in de hemel zijt. Uw naam worden geheiligd, uw koninkrijk komen. Uw wil geschieden, gelijk in de hemel als zo ook op aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood. En vergeef ons onze schulden, gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid tot in eeuwigheid. Amen.
beseft dat ik u niet gevraagd heb of hoe u het met de collecte doet. Nu. Nou, dan is het nu de tijd om u gaven te geven. Ik vraag dat omdat bij ons nog steeds bij de uitgang gecollecteerd wordt.
zo mogen we dan gaan deze wereld in met hoop in ons hart en de zegen van de Heer. De Heere zegen u en hij behoede u. De Heere doet zijn aangezicht over u lichten en hij zij u genadig. De Heere verheffen zijn aangezicht over u en hij geeft u vrede.